Ik wil lekker maar uit boeten oproemen met binnen. En ja, dat is de duim iets uit. Hallo. Wat is dat? Wat is dat? Wat is dat? Salade of zoiets voor die? Koolsalade, die moest toch? Die is toen op de staan, maar ik wil hem wel gaan. Ik ben wel tijd fan, man. Goed, lekker op zaken wat ik kan. Boek even met zijn camera diesel boord. Kunnen ze energie hebben kwijt. Ja. Goeiemorgen. En naar je naar je vlog. We hebben een bakje koffie hier, we pakken beppen. En zaken, wat is toen met Heidwan? Boeten nemen we oproemje en de kapot oproemje. Hallo. Hoi. Zwier, met die stukje trouwen. Kom maar door. Kom. 1, 2, appetee. Ja, gang is alles, jongen. Is echt wel wat zwier, hè? Ja, door de modder is het traap het zwier, hè? Zit mijn skelter. En daar ga ik nou. Joehoe! Ik wil lekker maar uit boeten oproemen met binnen. En ja, dat is de duim iets uit. Ja, het is gewoon een oproemje. Verder is niks. Oproemje. Dus. De man kon dus boeten oproemen en de kapot oproemen. En ik zal zelf even niet naar huis. Ik had al wat troepjes en zo, want dat ga je dan toch gauw. Dan ga ik al hier op tafel smitten, dus ik heb skiften wat vodkin en alles erin op goede plak. En de jongens zijn juist er in de waterskamer aan de gang geweest. Het is correct dat we daar een tornado doorheen gaan. Dus de waterskamer zal ik even oproemen. En ja, gewoon even lekker even bezig wezen. Potjes! Potjes! En Ildau die zit hier. Mooi hè, Wiefke? Hallo! Hi schat! Nou, planga's jongen! Kom op! Jelke komt er gewoon op show voor jou. Zit er nog past in de brievenbus? Aasje. Voor hij dacht ik. Oh, nou. Hatjo. Zin in eigen jullie. Proest, proest. Yeah, wask. En let op. Dit maak ik op roemje. Maar wist, ze gaan juist er zo mooi boeten. Dan kent me het vol skillen. En zaken waar nou Jelke boeten helpen als ik zijn helpt me maar even. Maar boeten moet ik nog genoeg gebeuren. Want het is lekker waar. Boekie. Dus let hem maar lekker boeten. Dan pielen wie binnen. Je wil wat om jullie. Hij is zo flipke. Maar dat is nog net alles. Want let op, ik hier op de tafel juist er al wat speelkleerlijn. Schrik niet. Dus dat maak ik nog even doen. En denk je nou, wie willen dit absoluut net missen? Deze bende en dat het daar weer oproemen is. En deze Pippi. Abonneer je dan, hè? Want dan kun je eens volgen en dan mis je je filmpjes. Zet het beltje aan, dan mis je me helemaal niks. En jou is dan ook voor even een toemke. En wat echt leuk is, er is een chill app. Download is voor op die tablet als telefoon. Dan mist echt helemaal niks meer van u. Ik ben al een beetje begonnen, hè, Illy? Ja, hè? Wat een spul, joh. En hij maakt altijd van die dingen, dat denkt van, ja, waar maakt dat nou bij plaats? Een beetje van die ondefinieerbare watersgoed ding. Een pop. Ja? Wat haast, jongen? Ah, super. Zwemvest. Zeker een uitwas. Ja. Ik kan niet van het simmeren weer maken. Ja, jongen? Maak ik maar met binnen? Maar ik ben wel helpen, ja. Bij welke dingetjes? Als er nog al die paaltjes in het bakje dan was, dan ben ik wel heel blij. Hij heeft lichaamsje met ons mat. Deze vrachtautootjes. Ik dacht misschien kan die in het groene kastje. Ja, die stien er. Jongen, wat ben je het eerst, hè? Stien er dus. Daar in die bak.
in deze kast. Dat met die in die kast. Als toen deze grote auto's dan in dat kastje was. Ik denk dat nog wat iets auto's misschien op de deur. Maar die grote auto's zijn in die kast. Deze is kapot. Wat is dan? Gaat de bal weer in? Ja. Nee. Kapot. Ik zit net op die, hè? Dus ik zit op dat. Heel lastig. Moeilijk, hè? Ja, shit, van mij de hand. Tada! Poefjes van te gamen. Kast heb ik weer inpakt. Dit is een bak, maar je verklaart. Ik vind het zaak heel leuk. Treinspoor. Hier zit wat badskipjes in. Een kassatje badje. Knutselspul. Nou, de zaak is een kleinste hier nog tijdelijk. Totdat het zijn slipje in bovenkleer is. Dan krijgt er daar natuurlijk een kast. En dan wordt het alleen nog een waterskamer. Dan slip je nou. Beetje. En al je boekjes. En deze lampen. Er zijn een prutje, drie lampen. Die wil ik nog daar boven in de hoeken gaan. Maar daar zit nou nog meer wasrek. Tijdelijk echt nog dat alles echt clear is. Ze staan er gewoon, dan begint het warm te krijgen. Ik zit naar Illy, die Jerk. Ik ben er net aan de keukentafel takken, want Ildo die moest even voet worden. En die is wat wurrig, dus ik hoop dat die haar even een deli houdt. En dan misschien hoe die boeten gaat. Hast du geen vest, jongen? Is dat met vissen te koud? Die lijkt daar. Oh, dat is dan springen. Dit ben die grutter al lezen zeker. Die hoorn ben nog een beetje weird, hè? Wat wie er maar gebeurt? Want ik voel het vetten. Ja, man. Slaagt het wat, Jelke? Ja, jongens. Wow! Maar ik was een beetje moe de trampoline. Hey, Boeken die vindt trampoline springen echt wel leuk van me. Boeken, Hey! Master Shea. Hier wordt gewerkt. En de carport hast du die? Even checken, hè, dat het wel goed in is. Ja, sure. Ja, je moet denken, nou waarom zitten al die platen om die carport heen? Nou, voordat mijn biekkeuken een soort van kleven in het naaie gedeelte staan, mijn wasmachine en droeger en koelkast hier in de simmer. Dus in de simmer koel dat wel. Dan heb je toch een hakje weg nog mijn wasdrank koelen. Dus op zich weer dat wel ideaal. Maar nou is het natuurlijk weer gewoon al in een gestalling. Scooterke, fietsjes, trekker en een touwtje eromheen naar binnen. Nee, dit is al wel rond is kapot. Ja joh, van het zomer doen we misschien wel naaien, maar nou in de winter net, want dan wordt er voort weer gaan. Ja leven. Kapot. Ja. Kijk, van mij niet of zou wel even een naaien ronde helje. Tijripjes zal je kapot hier. Met tijd. Ja, hast u nog touw of zo ja? Iets? Nee. Nou, waar is het? Tijrips in de loods. Ja, nou, ik heb het nou net zo hut in. Nee, maar het even vers, dat is niks. Was toen net kussen? Was toen net kussen? Oh, schatje. Hey Boek. Hey vriend. Hallo. Oeh, wat is dat? Wat is dat? Wat is dat? Boek, al iets los. Kom eens hier. Kom eens. Let's los. Hij luistert zo goed, hè. Kom eens. Kom dan. Kom dan. Kom dan. Is het op trampolineboeken? Vind je het ook zo leuk springen? Oké. Maar wie zit dit? Is dat een goeie salpetje? Ja, vroeger kon hem heel goed springen, hè? Maar hem doet nog niet zo goed na de nekoperatie. Vroeger kon hem al je stunts. En salpetje?
Ja, salto, voordoe, achterdoe, dubbele salto, maar ik ben wat harder natuurlijk, maar dat doet me nou met de nekken net zo goed. Doei, Heidi! Leuk! Dit is wel leuk, hè? Dit is mijn oude trampoline. Ja, dus had mem kregen, deze trampoline had mem kregen tot mijn 12e jaar weer. Hij had een PlayStation gekocht toen hij 16 Toen 16 weer, ja. Dan hebben we een trampoline van toen mem jong weer en een PlayStation van toen Heid jong weer. Xbox toch? Ja, Xbox. Ja, Maar ja. dan had ze allebei voor mezelf. Dan gaan ze allebei van diezelf. Even heel daar aan, hè? Ja, ik aan voor iedereen een beetje bij de Kom, Boeken. Kom, spring, jongen. Die gooit jou. Kom maar. Raak weer de takkie. Maak je roeien. Salto hier, doe maar even. Niks meer wend, man. Oh my gosh. Oh. Wil je mijn krakstuk even van dichtbij? Zo mooi. Ik vind jou kijk zo charmant. Auw. Oh, wat lekker waar, jongens. Alleen wikkers die we nog op eerst. Verleden week stingen we nog op Iersers, ja. Kijk, Boeken. Ah, wetter, water is goed, plantjes, Gitsie, Derry. Nou ja, maak maar eens even een keer eruit en dan even een beetje leeg en skit. Leuk klusje. Oh ja, die maakt dan een oude plak aan, dat het hoes clear is en maakt er ergens oors in. Cool hoesje, nou. Ik krijg hele hoeken erbij. Nou, de tuin die komt helemaal dus inderdaad nog op een kop aan. Dat de onbouw klaar is. Dan de hele tuin op een kop, trampoline ergens over. En dan willen we de tuin wat strakker hebben. Het is nu alleen maar wat roenige vormen. Nou, en die is ook nog een beetje omkaam. Dan gaan we natuurlijk de oren het hier net vol onderdacht om besteed met bouwen. Dan ga je wel oren dingen nog horen. Maar dan, en daar zit dan terras. Maar dan willen we dat al eerlijk over de kop hebben. Die BM, die ster al, je ziet de hele BM-wal waarschijnlijk eruit. En een nieuwe carport, met de auto's ondersteunen kunnen. Want ja, maar wat, de ruimte wel goed benutten. Het nieuwe stuk neemt natuurlijk wel heel veel ruimte in beslag, maar van de tuin. Maar dan gaan we nog een avond om dat mooi te doen. Dus het maakt goed komen. Hey, liefje. Maar waar is maar even het eten, denk ik? More moments later. Ik vind hem leeg. Wat zit er al in die molen? Dat is even. Hoeveel haar TikTok gespakt? Ongeveer 12? In één keer in de molen. Lekker. Echt? Daar komt het al, zaken. Yay! Alsjeblieft. Ja, super, dankjewel. Ja, bedankt. Hey, hetzelfde. Hey, dankjewel. Hoi. Ik ben bollen. Lekker. Maak ik een meisje. Ja. Maak je lepel. Jazeker wel. Check dit dan. Salade of zoiets voor die? Koolsalade, die woest toe. Die is toen de puur steld, maar ik wil hem wel haken. Ik denk wel wat tijd die fan, nou. Ik dacht al, jou kwam de koolsalade, maar... Ik eet hem mooi, ik vind hem wel lekker. Ik net. Is het klaar? Zo. Moest ik appelsmoot zo zaken? Nee. Dan pak ik het. Hoe is het wel iets? Zit ik die vast iets naar zaken? Mais kalf? Ja. Het ziet er lekker uit hier nou, hè? Zit, lees ik hem erop. Wat dan? Ah, deze. Lekker eten. Lekker eten! Ja, mais. Nam, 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 nam. Lekker, Jelke? Maar die Ja. Lekker, maiskolf is heel lastig. Lekker, hè? Lekkere koolsalade. Lekker. Lekker, We zijn nog even een blokje om. Lekker van dit mooie wagen genieten. Frisse neus halen. Nou, ik wil lekker in Broeksterwoud, want ik keur met mijn gezinnetje en het hoentje. Ik vind het belangrijk altijd een beetje waar is, maar die ben eigenlijk elke dag wel in de boeten. En dan is het op zijn best. Zit de hek hier? Nou, ik heb wel correct even zien. 1, 2, 3. Hey jongens. Hallo. Ian die daarachter laat echt stil. Ja, Die laat ook nog zo. dit is mooi, hè. Als je rent met boeken, dan heb je erop. Het is maar net schrikken van boeken, hè. Nee.
Hé jongens, wat heb je een mooi plakje, man. Ja, ze moesten eerst in dan een beetje een weiland met skipjes weer. Want dit weiland zie je nog net een hek daar. Nee, toen zitten ze eerst alleen nog in het weiland, hè. Goed, ik op zaken aan de kant. Boek even met zijn kameraad Dieselon boartje. Kunnen ze in de scheren kwijt. Ja. Het is mat, Mammy. Ja, pop. Het is mat in een secret. Ons is het dus altijd zo druk. Ja, doe echt. Maar stuk leren, hé. Hey, Diesel, jongen. Diesel, jongen. Ah ja, Diesel. Weg kameraden, hè? Ja, ik ben echt kameraden. Lekker wild jij je. Nou, die is echt net uit op paletten.